Ik ben Janita Kempenaar en ik rijd met een Pontiac Firebird uit 73 en we racen op de dragraces in Drachten en in Duitsland. Ja, het gaat hut en de verjachten, de motors, het geluid. Ja, het klinkt mooi en elke keer als de auto weer uitstapt, dan heb je toch weer dat mooie gevoel van adrenaline en zulke dingen. Ja. Dus hij had 20 jaar had er deze auto gekocht en dan had er zelf eerst maar race dat 2006. En toen is er opgehouden met deze auto en is er een andere auto bouwen gegaan. En daar race hij nou zelf ook mee, dus ik krijg een hele prettige ervaring van mijn huid krijg ik mee. Ja, ik race eigenlijk tussen de grote jongens. Als famke van 16, want ik ben de jongste hier in de seniorenklasses. Het geluid van de motors en de pk's en de snelheid. En de gezelligheid op een race.